verschil tussen margarine en roomboter is dat in roomboter het hoofdbestanddeel melkvet is. PSH Foods is een van de oudste bedrijven in Suriname. Van een kleine onderneming heeft zij zich opgewerkt tot een grote exporteur van margarines, boter en vetten. Op de productieafdeling volgen we vandaag hoe margarine gemaakt wordt. Goedemorgen, welkom bij PSH Foods. Wij betreden nu de productiehal van PSH Foods en we zijn bezig met de productie van Golden Brand margarine. Naast de margarine maken wij ook roomboter. Het verschil tussen margarine en roomboter is dat in roomboter het hoofdbestanddeel melkvet is. En aan de hand van onze planning maken wij een berekening hoeveel grondstoffen we nodig hebben, hulpstoffen en verpakkingsmateriaal. Als we het hebben berekend, vragen we dan een bon aan. Middels een bon vragen we het aan het magazijn aan. En het magazijn op zijn beurt verstrekt het gewoon naar ons. Elke dag begint de smelterij, het laboratorium en de productmakers vroeg met de voorbereiding. Daarna wordt de olie gesmolten daar bij de smelterij. En als het olie gesmolten is, verpompen ze het naar binnen. Ja. En dan verstrekt het laboratorium de hulpstoffen die in zo'n product moet gaan. Als ze klaar zijn, gaat de productmaker het product afmaken. En als het goedgekeurd is, dus het lab moet het keuren. Als het goedgekeurd is, dan moeten we starten met produceren. Het laboratorium zorgt ervoor dat de producten volgens de standaardnormen en waarden worden geproduceerd. Zij gaan bijvoorbeeld voor het proces gaan ze hulpstof aan ons geven. Ze gaan hulpstof aan ons verstrekken. En dan gaat het product gereed maken. En als het gereed is gemaakt, gaat het laboratorium weer opnieuw keuren. Ja, en als het goed gekeurd is, dan mogen we beginnen met produceren. En tijdens het proces wordt het product ook gekeurd. Dan komen ze samples hier halen, dan gaan ze het keuren. Nadat de margarine verpakt is, moet ervoor gezorgd worden dat het product vers op de schappen terechtkomt in binnen- en buitenland. Dit proces wordt begeleid door de andere afdelingen in het bedrijf. NVVSH Foods, voorheen margarine- en vettenfabriek, is opgericht in 1960 door meneer Sintefung. Maar de productie is eigenlijk gestart op 16 oktober 1963 en wel met ons eerste product, Gelebek margarine. In de jaren 70, tweede helft jaren 70 ongeveer, hebben we onze eerste grote update gedaan en hebben we dus de processen en de machines een beetje gemoderniseerd. Oké, u zei net er heeft een naamswijziging plaatsgevonden. Waarom was dat nodig? Dat is gebeurd omdat de margarine vettenfabriek voorheen deel is gaan uitmaken van VSH United. En hebben we dus de naam veranderd in 2009 naar NVVSH Foods. Over de jaren heen hebben we onze producten eigenlijk een beetje uitgebreid natuurlijk. We zijn begonnen met margarine, Gelebek margarine. Veel mensen kennen het als Gelebek of Yellowbird. Daarnaast zijn we dus een beetje gaan uitbreiden. We hebben dus nog een Golden Brand margarine. Dat is eigenlijk onze main margarine op het moment. Die heeft dan ook weer verschillende lijnen. We hebben een refrigerated lijn en een non-refrigerated lijn. Is eigenlijk dus eentje die in de koeling moet, eentje die niet in de koeling hoeft. Daarnaast hebben we natuurlijk onze boter, Marigold boter. Ik denk dat iedereen dat wel kent. Is de enige boter die geproduceerd wordt in Suriname, voor zover ik weet. En daarnaast hebben we natuurlijk olie en andere vetten. En die merken zijn dus de Beacon Fry en onze Baker's Choice lijn.
Ongeveer hebben we zeg maar plus minus 20 soort aantal verschillende soorten producten. Dus ik denk dat iedereen wel een beetje aan zijn trekken komt. Aan hoeveel mensen bieden jullie emploi op dit moment? Op dit moment hebben we ongeveer zo'n 60 plus werknemers in dienst. Die bestaan onder vaste werknemers. En daarnaast hebben we dan ook wat part-timers en oproepkrachten. We zijn begonnen met de toesticks. Dat was toevallig in 2015. Met de toesticks verpakkingslijn. Dat heeft meer te maken met twee staafjes in plaats van een blokjesvorm. Want we zeggen wel aan de blokjesvorm of aan de kuipjes. Dus nu kunnen wij ook sticks, staafjes produceren. En ja, dat is een van de nieuwste, zeg maar, die we hebben. Afgelopen jaar hebben we ook aan onze verpakkingshal weer gewerkt. Dus we zijn continu bezig eigenlijk om alles te vernieuwen en gemoderniseerd te houden, zodat we bij de tijd blijven en mee kunnen gaan met alle trends in de wereld. Hoe staat het met de positie van dit bedrijf op de internationale markt? De positie op de internationale markt, we exporteren sowieso onze producten. Onze eerste export is begonnen in 2003 naar Curaçao. Maar daarnaast hebben we dan ook nog andere exportlanden zoals Trinidad, Jamaica en we zijn ook bezig met Guyana. Dat wil zeggen dat jullie bezig zijn de CARICOM-markt te veroveren? Ja, voor nu. Voor nu. We willen natuurlijk ook ergens anders gaan, maar voor nu is het CARICOM. Hoe komen jullie aan afzetmarkten in het buitenland? Hoe gaat dat proces? Sowieso is dat het is niet gewoon van ik ga naar een land en dan ga ik daar mijn product zetten. Het is marktonderzoeken ga je doen, kijken wat de markt wil, wat kunnen wij bieden daarnaast. Als wij weten wat de markt wil, hebben we het product om aan te bieden. Is er een afzet voor onze huidige producten? Als je daar bent, dan ga je eigenlijk een marktonderzoek doen. Is er margarine, is er een markt voor margarine of boter of voor onze andere oliën? Echt je marktonderzoek gaat ook echt dieper in. Je gaat echt in de markt ermee, weet je, vragen stellen, statistieken, al dat soort dingen. Dat wordt dan geanalyseerd. Aan de hand van die analyse gaan wij dus kijken, hebben wij een product voor die markt? Als we die dus hebben, dan gaan we op zoek naar een distributeur. En dan gaan die onderhandelingen natuurlijk gebeuren. De sales manager gaat dan onderhandelen. En kijken wat we daar kunnen. En uiteindelijk, als het dus het product er is, al dat soort dingen, dan kunnen we exporteren. Van waar halen jullie grond- en hulpstoffen? Grotendeels zijn grond- en hulpstoffen komen vanuit het buitenland. Suriname heeft dat nog niet. Ik hoop dat er in de toekomst natuurlijk iets komt dat we alles van hieruit komen. Maar over een groot deel moeten we uit het buitenland afnemen. Voor export naar het buitenland moet je voldoen aan bepaalde eisen. Hè? Welke zijn die? Ja, klopt. We moeten voldoen aan bepaalde eisen. Daarvoor hebben wij een speciale afdeling hier, zeg maar, de HSEQ-afdeling. Dat staat voor Health, Safety, Environment en Quality. Zij bewaken en monitoren de wetgeving en de normen en de waarden waaraan we moeten voldoen om te kunnen exporteren. Een voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld hoe staat de etiketering op ons product? Voldoet het aan de eisen voor de exportlanden? Want elke exportland heeft een andere norm of waarde of regel of wetgeving. Dus zij bewaken dat en monitoren dat. Oké. Hier terugkomen naar Suriname. Werken jullie met partners / kleine ondernemers? Ja, we werken met partners, kleine ondernemers. Voorbeeld is bijvoorbeeld de bakkerijen. Dat zijn een van onze grootste klanten. We hebben daarvoor dus onze Baker's Choice lijn. Maar daarnaast hebben we bijvoorbeeld ook een loyalty programma die dus eigenlijk voor iedereen geldt. Als je hier naar het bedrijf komt te kopen. Dan kan je inschrijven voor ons loyalty programma.
waardoor je eigenlijk goedkoper kan inkopen. Je kan het tegen de inkoopprijs kopen. En je hoeft dan niet speciaal een karton te kopen, maar je kan losse pakjes of emmertjes of anything product van ons kopen. Er is een wide variety, zou je kunnen zeggen, aan boter en margarine producten, hè, op de schappen. Wat is het verschil tussen die van het buitenland en die van VSH Foods? Well, het belangrijkste verschil denk ik is dat die van VSH Foods local zijn, dus van Suriname, geproduceerd in Suriname. Wat betekent dat het eigenlijk altijd vers is. Nou, eigenlijk, het is gewoon altijd vers, want we produceren hier. Het is overal verkrijgbaar. Dat is ook een van de belangrijke. En dus we hebben variatie. Dus ook iedereen heeft iets waaruit ze kunnen kiezen bij ons. Stel er kijkt een mini-ondernemer naar dit programma, die toch wel al op kleine schaal bezig is, maar nog wat meer informatie nodig heeft. Hoe uit te breiden tot iets groters. Wat zou u aan zo iemand willen adviseren? Als advies zou ik die kleine ondernemer dan willen meegeven om te weten wat hun doel is dat ze willen bereiken. Een goed plan hebben eigenlijk, want aan de hand van je plan ga je bepaalde stappen ondernemen om uiteindelijk te komen waar je wil. De financiën zijn een belangrijk punt in deze, want ja, je hebt dat nodig om vooruit te kunnen gaan, om te kunnen groeien. En je markt. Weten wat je markt wil. Trends volgen. Dat zijn denk ik de belangrijkste dingen die je nodig hebt om vooruit te kunnen gaan.